Onze voetbalclub is een wereldkampioen, maar dan wel hoe je het voetballen niet moet doen. Ja, zo'n club als wij heeft geen mens nog ooit gezien, want heel ons elftal telt altijd maar een man of 10. En we hebben nog nooit een doelpuntje gemaakt, want geen speler heeft ooit de voetbal aangeraakt. Oh, wij maken nooit een goal, spelen voor de Viool. Onze keeper duikt als geen over alle ballen heen. Onze achterstand loopt soms danig uit de hand. Ja, het scorebord komt dan nummertjes tekort. Oh, wij maken nooit een goal, spelen voor de Viool. Onze coach is aan de drank, ligt op de reservebank. En de spits heet Jaap, valt op de middenstip in slaap. In de ranglijst staan wij nog onderaan. Hey jongens, waar is de trainer eigenlijk? Onze trainer geeft onze training op verzoek, telefonisch door, uit zijn stamkroeg op de hoek. Oh, wij maken nooit een goal, spelen voor de Viool. De masseur heet Knak en is mager van zijn vak. Eén supporter hebben wij, maar die man die kijkt nooit blij. Hij staat altijd klaar, langs de kant met een brancard. Oh, wij maken nooit een goal, spelen voor de Viool. De verzorger is uniek, die is alle dagen ziek. Is de strijd voorbij, zijn we zo ontzettend blij. En haast in een rouge zingen wij onder de douche. Oh, wij maken nooit een goal, spelen voor de Viool. Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, la, Wat gebeurt er? De snaren van de Viool zijn gesprongen.